Bij drukkerij van der Eems in Yesterijn hebben ze het smoordrok. Het bedrijf printte tussen dagen van Christ zo'n 15.000 kaarten voor klanten die het op de website van kaartjetogo.nl Christkaarten keepje. Van der Eems had het er druk mee. Internethandel is daghandel, dus je bestelt, je ik versturen. Die ontwikkeling gaat alleen maar terug. Tijden dat het bestellen is, worden steeds later. Dus dat leidt wel een grote druk op je bedrijf. Maar het is gewoon machtig mooie handel. Meestal vind ik het mooi. Het is elke dag weer die uitdaging om het van te krijgen. En ja, dat gaat hartstikke best. De drukte is opvallend omdat er alle jaren minder Christkaarten verkocht worden. Maar bij Kaartje to go zorgen ze de verkoop van Christkaarten juist alle jaren tanim. Het is een hele belangrijke bijkomende periode. Het hele jaar dan is er een stabiele omzet, zeg maar. En in Christ hebben we gewoon een hele mooie extra omzet. Ja, ook verdubbelt de omzet in deze maand ten opzichte van een andere maand. Dus het is een extra maand voor u. Het internetbedrijf is van der Eems grootste klant en heel belangrijk voor haar toekomst. We zien elkaar niet echt als klant-producent, maar meer als partners. Van, ja, we zijn gewoon van elkaar afhankelijk. Hè? Wij moeten zorgen dat wij weer zien wat zij op de website beloven. Ja, en andersom, ja, zijn wij natuurlijk weer heel erg afhankelijk van ja, wat komt er via hun portal naar binnen.